Leuk dat jullie kijken naar deze nieuwe video, jongens. Inmiddels is het alweer 7 december en dat houdt in over precies 3 weken. De verkoopdagen zijn begonnen. Dus dan kunnen we het vuurwerk weer gaan halen. Dan gaan wij in ieder geval naar Duitsland toe. En nu, begin december, de eerste week, komen vaak ook de winkels in Duitsland met de eerste folders. Wat ze gaan verkopen, wat er nieuw is, wat de prijzen zijn. De allereerste dit jaar was de Aldi. Aldi Süd en Noord uit Duitsland. Dat zijn gewoon supermarkten die dus het vuurwerk verkopen op de laatste 3 dagen van het jaar. En het enige wat opviel bij de Aldi was bijvoorbeeld dat de Artis, oftewel de Poison, dit jaar geen 4 euro kost, maar 5 euro. En heel veel mensen in de reacties zeiden toen van, ja, die 1 euro, wat boeit dat nou? Nou, ik zeg heel eerlijk dat het een paar jaar geleden zelfs maar 3 euro per cake was. En nu dus 5. Dus dat houdt in dat het per karton 60 euro is geworden in plaats van 48. In deze video gaan we kijken naar de Lidl, want die heeft dus op dit moment de hele lijst online staan, wat ze gaan verkopen. Dus ik ben super hyped om het met jullie door te nemen. Allereerst wat ik jullie even wil vertellen, jongens, want heel veel vragen zijn hierover geweest. Aanstaande zaterdag komt de PTD-torch weer beschikbaar. Deze is gesield, zoals jullie zien. Jullie krijgen hem ook zo binnen in een gesielde doos. Maar dit is uiteindelijk de aansteker. Zonder gas. En aanstaande zaterdag om 4 uur wordt deze gepresenteerd of gaat hij live op pyroteamdelft.nl. Dus mocht je hem willen hebben voor oud en nieuw, zou ik er zeker bij zijn. Vorige jaren was het echt binnen een paar dagen uitverkocht. Dus mocht je er eentje willen scoren, zet het alvast in je agenda. Laten we maar even gaan kijken naar de Lidl. Want de folders zijn dus uit. En je ziet hier al op de pagina, zie je al staan jaar 2024. En dan zie je een aantal pijlen staan en kleiner vuurwerk. Er zijn een aantal dingen die opvallen. Zo is bijvoorbeeld de alligator die er dadelijk opkomt, is te zien als een 4x4 shots cake. En zo zijn er ook een aantal artikelen waar dus nog geen prijs bij staat. En dat vind ik op zich best wel bizar. Want als je hier kijkt op de eerste pagina, gelijk de voorkant, dan zie je die pijlen, die goldraketen. Daar staat prijs volgt. Vind ik dat best wel raar. Want vorig jaar kostte deze pijlen 8,99 euro uit mijn hoofd. Dus waarom zou je er nu geen prijs in zetten? Dat betekent dat je waarschijnlijk wel in prijs gaat stijgen. Maar hoeveel dat is dus nog niet bekend. Daarnaast zie je de Rocket Clash, ook een pijlenpakket. Is allemaal natuurlijk illegaal in Nederland. Ik moet het weer even erbij zeggen, jongens. Maar de laatste 3 dagen van het jaar mag je dus wel in Duitsland je vuurwerk halen bij de winkels. Mits het voldoet aan de Nederlandse wetgeving. Dus dan moet er een Nederlandse tekst op staan. Mogen dus helaas geen pijlen zijn, geen strijkers. Eigenlijk alles wat je op deze eerste pagina ziet, mag dus niet. We gaan gelijk even naar de eerste pagina als we hem openslaan. En dan zien we een aantal interessante dingen, zoals deze 2 nieuwe artikelen. Dit is een 153 shots compound, 30 euro. Nou, ik kijk dus altijd naar de folders van de Lidl, de Aldi, de Kaufland, naar hoeveel shots het is. Want hoe meer shots in mijn hoofd, des te slechter de cake is, want dan kan het niet veel voorstellen natuurlijk. In de vorige video van de Aldi hebben heel veel van jullie toen gezegd van, hey, je hebt die echt gemist, dat zijn echt leuke cakes, zonde. Dus ik ga ze dit jaar wel even doornemen. Wat ook nieuw is, is de Infinity Fire. Ja, het is een wat kleinere cake. 10 euro, 36 shots. Ik ben heel erg benieuwd naar het effect. En ik heb het vermoeden dat als je die QR-code scant, dat je al naar een video gaat. Alleen ga ik dat dus niet in deze video doen. Dat bewaar ik even voor een ander moment. Alleen deze prijs in combinatie met de effecten die ik erop zie staan, vind ik wel aantrekkelijk. En ook omdat die nieuw is natuurlijk. Dus ik denk dat we deze wel gaan halen als we die kans krijgen. En dan zien we weer een aantal nieuwe dingen. Bijvoorbeeld de Superfly. Dat is 45 shots voor 15 euro. En zo zie je al eigenlijk, de prijzen in Duitsland zijn nog steeds goedkoper dan wat je in Nederland kan kopen. Want heel veel mensen zeggen altijd, ja, het is niet meer de moeite waard. En al het wachten en zo en de risico's. Nou, je ziet gewoon zo'n cakeje, die ga je echt niet goedkoop krijgen in Nederland. Want dit is volgens mij 500 gram. 45 shots. Ja, heel eerlijk gezegd ga je voor deze makkelijk 30 euro betalen in Nederland. Daarboven heb je ook nog de Magic Dance. 82 shots, 25 euro. Ook nieuw. En je ziet ook overal staan Ab Donnerstag. Oftewel vanaf donderdag de 28e verkopen ze in Duitsland. Even kijken, wat hebben we hier nog meer? Ook weer van Weco. De Rising Colors. 93 shots, 55 euro. Is dus een grote compound. Nou, ik ben niet zo'n fan om de compounds te kopen in Duitsland. Al weet ik dat er heel veel mensen zijn die dit wel doen. Alleen dat heeft voornamelijk te maken met het feit dat de kilo's
ja, die verspil ik liever niet in Duitsland. Maar wel aan een mooie kwalitatieve cake in Nederland van een goed merk bijvoorbeeld. Maar die is dus ook nieuw. Er zijn in totaal ongeveer 10 artikelen nieuw bij de Lidl. Besef dat dus. Ik kom nu eigenlijk ook op het volgende hele interessante stuk. En dat is namelijk dat de Lidl in Duitsland dit jaar ook Nico gaat verkopen. En voor de mensen die niet weten wat het is. Nico had je bijvoorbeeld ook in de F1 vorm, kat 1 vorm, bij verschillende winkels in Nederland. En ik vond de kwaliteit altijd heel erg goed. Bijvoorbeeld die fakkels, die waren heel erg goed. En ik weet dat Nico echt een goed merk is. Dus het verrast me echt dat ze ook dit jaar Nico aan het assortiment hebben toegevoegd. Want dat kan alleen maar betekenen dat we nog meer kwaliteit gaan zien in Duitsland. En ja, kijk, dit is bijvoorbeeld een hele lage prijs. 16 euro voor 87 shots. Mooi effect. De Fantastic Sky. Misschien halen we hem, maar dan moet ik eerst even de effecten hebben uitgepluist. Maar ik vind het wel te veel shots voor de prijs. Nou, dan blijven we even bij Nico. Want dan zie je al een aantal nieuwe artikelen. En bij veel van die artikelen staat ook prijs volgt. Dus die weten we nog niet. Maar zo zie je hier allereerst de 50 shots Pyro Sensation. Is dus nieuw. Ben ik ook heel erg benieuwd naar. En ook omdat ik het een heel mooi effect vind wat ze ervan gemaakt hebben. Echt complimenten daarvoor. Wat je ook ziet is de Magic Gin. 16 shots. Dus het is een soort van concurrentie met de Alligator en de Artist misschien wel. Of de Firefly volgens mij ook. Dus ik verwacht dat deze een prijs zal kosten tussen de 6 en de 9 euro. Misschien iets goedkoper nog, maar omdat het Nico is denk ik eerder 8,99 of zo. En daarom gaan we hem zeker ook halen. Daarnaast zien we de Game Changer. 111 effecten. Dat zegt mij niet zoveel. Want effecten, dat kunnen dus bijvoorbeeld ook, kan ook één schot zijn met cracklin en kleuren. Dat zijn al twee effecten eigenlijk. Dus het zegt me niet heel erg veel. Maar ook weer, het design is echt super gelikt gedaan. Ook van Nico is de Master Blaster. 500 gram zie ik staan. Het is een hele kleine lage cake. Is dat dan een geel cake of zo? Met crackling of zo. Maar 20 euro voor 376 effecten is dan, als dat het zo zijn, best wel aantrekkelijk om te halen. Dus ik ga er even onderzoek naar doen. En op het moment dat we dat allemaal weten, hoe die nieuwe artikelen zijn, gaan we die zeker halen. Want dus het is ook beantwoord dat we dit jaar zeker ook naar Duitsland gaan. Na de livestream, want 27 december jongens, om 7 uur 's avonds zijn we weer live op YouTube. En gaan we heel veel vuurwerk weggeven. Vooral die livestream. De avond voordat we weer de verkoopdagen ingaan. Wordt dit jaar echt mega groot. De volgende is dan weer van Weco. En dat is de XXL Multi-Effect Battery Big Surprise. 19 euro voor 51 shots. Ik heb het gevoel dat deze wel goed is. Maar misschien heb ik hem ook eerder gehad. Want er staat niet nieuw bij. Maar 19 euro voor 51 shots, ja, dat kan best wel eens wat goed zijn. Maar goed, die hebben ze dus ook weer in het assortiment. De volgende is weer van Nico, de Pyro Conversion. 20 euro, 24 shots, dus bijna een euro per schot. Vind ik heel interessant deze. En ik heb het gevoel dat ik deze wel echt ga halen. Al is het maar om te testen hoe die is. Want nogmaals, kijk, je moet het niet vergelijken met een Artist bijvoorbeeld. Deze zijn veel beter, denk ik, vermoed ik. En dan voor 20 euro is gewoon nog steeds aan de lage kant van de prijs. Want als je dat dus vergelijkt met Nederland, ga je dat er niet voor krijgen. Nou, dan krijg je hier een beetje die lichter battery. Een soort van Romeinse kaars, zo'n dikke kaars, weet je wel. 6 euro voor 180 shots. Op zich wel interessant om die te halen. En overdag stiekem of, ja, weet je, om 6 uur te beginnen, een paar van die dingen. Weet je, zo'n lage prijs, die ga je ook in Nederland dus niet zien. Daarnaast zien we weer een pijlenpakket. De Phantoms en Ghosts. 11 delig voor 14 euro. En als ik het goed zie, zijn dat inderdaad 6 grotere pijlen. En dan 5 kleinere pijlen. Helaas gaan wij die pijlen dus niet halen, omdat pijlen dus niet mogen. En dat risico wil ik gewoon niet lopen voor pijlen. Maar ik mis het wel om die dingen gewoon met oud en nieuw af te kunnen steken. Maar hou er dus rekening mee. Als je deze over de grens meeneemt en je krijgt controle, zoals jullie laatst ook hebben kunnen zien in die controlevideo van België, dan ben je dus alles kwijt. Hè? Dus niet alleen maar het illegale, maar ben je dus alles kwijt. Dus kijk daarmee uit. De volgende is, is een pakket. Jewels of the Sky. Nou, die is dus oud vertrouwd. Die kennen we. 22 euro, 8 delig. Zitten een paar potjes bij, fonteinen. Staat er ook precies op wat erin zit.
Nou, deze pakketten laten wij eigenlijk vaak gewoon liggen. Maar ik weet dat de Duitsers wel echt fan zijn van deze pakketten, die Duitse YouTubers. Nou, aanstekers kan je er dus ook kopen. Maar zoals ik al zei, de echte aansteker koop je straks aanstaande zaterdag om 4 uur op pyroteamdelft.nl. Dan heb je dus ook een aantal hele vertrouwde oude producten, zoals de Beastmaster. Die halen we ook bijna ieder jaar. 16 euro voor 18 shots. De nieuwe Beastmaster moet ik zeggen. Een paar jaar geleden was die nieuw. Nou, spreekt voor zich. Mooie cake, vaak te zien in onze compilaties. Dan heb je de Ocean of Lights. En dan heb je ook de Laserfontein. 3,99 euro. Volgens mij is die prijs hetzelfde gebleven. Al weet ik dat die een paar jaar geleden nog 3 euro was uit mijn hoofd. Maar dit is echt zo'n goede fontein. Volgens mij vertel ik het ook ieder jaar. Maar er zit hier een aantal seconden crackling bij. En dat is echt alsof je gewoon een oude vertrouwde ratelband afsteekt. Die laserfontein is zeer aantrekkelijk om ook gewoon erbij te halen. Want het is gewoon F2. En die kan je dus gewoon s'avonds gewoon even tussendoor stoken. Weet je wel, het is maar 4 euro. Nou, de Discovery, 3 euro, 16 shots. Leuk klein budget cakeje. Hebben we ook een aantal keer gehad. Dan heb je dit grote blok. 35 euro voor 167 shots. De Showmaster. Nou, ik ben niet zo'n kenner op het gebied van compounds, dus in Duitsland. Dan heb je ook nog de Spotlight. 152 shots compound. Of is dat in één keer aansteken trouwens? Nou, die verkopen ze dus ook. 20 euro. Maar die laten wij liggen. Vorig jaar had je bijvoorbeeld wel de Stormy Flash. En ik weet even niet uit mijn hoofd of we die nou wel konden krijgen of niet. En die wilde ik heel graag hebben. Dat weet ik nog wel vanuit deze aankondigingsvideo's. Maar of ik hem uiteindelijk heb weten te bemachtigen, dat weet ik niet. Maar het is gewoon een hele goeie dit. Dat weet ik zeker. Nou, dan kom je hier een beetje bij de oude vertrouwde cakes. De Casino Royale. De Queen of the Night. Nou, dat zijn een beetje van die 500 grams dingen. En er kunnen leuke cakes of effecten bij zitten, maar vaak zitten er ook van die plofjes bij. En ik ken heel veel mensen die gewoon naar Duitsland zijn gegaan zonder te kijken van wat willen we halen. En dan blijkt ze met zo'n grote cake terug te komen en dan heb je ineens plofjes met oud nieuw, weet je wel. Dus daarom moet je echt uitkijken bij deze cakes. Al weet ik volgens mij wel dat die Casino Royale best wel te doen is hoor. Maar er zijn dus slechtere cakes. De Uranus, 83 shots, ook vreemd dat daar geen prijs bij zit. Want dit is gewoon een hele oude cake die al echt sinds dat ik het kan herinneren verkocht wordt. En wij komen al sinds 2013, dus dit jaar 10 jaar in Duitsland met de verkoopdagen. Dan heb je de Matrix, 7,54 euro shots. Laten we lekker liggen. En dan is een van mijn beste cakes die ik ieder jaar koop. En dat is de Black Ice. En dat heb ik wel geweten door dat ieder jaar te zeggen. Want ieder jaar jongens, deze gaat zo snel op. Je staat dan in de rij in Duitsland bij de Lidl en dan vraag je om de Black Ice, die is dan uitverkocht. En dat zeggen ze dan bewust omdat ze jullie gewoon de winkel door willen hebben en zo snel mogelijk weg. Terwijl er gewoon waarschijnlijk nog ergens een karton staat die nog geopend moet worden. Dus vaak als ze zeggen is uitverkocht, blijf even 10 minuten staan en je zal zien dat er ineens gewoon een doos komt met allemaal Black Ice erin of een ander artikel die uitverkocht is zogenaamd. Maar de Black Ice is gewoon echt een goede cake. 500 grammer, 19 euro, 47 shots. En die heeft echt verschillende goede effecten. Gewoon whistling, crackling. Ja, ik weet niet. Ik vind het gewoon echt een topper. Dan heb je deze nog. Sky Shots. Volgens mij is dat ook een soort Thunder King of zo die in de grond steekt. Maar die laten we liggen omdat die dus niet mogen in Nederland. Helaas. Of misschien kopen we hem en dan steken we hem gewoon af in Duitsland. Dan heb je de Goldfinger. 21 shots, 20 euro. Best wel een mooie cake. Alleen, ja, ik weet niet, ik denk dat wij hem wel laten liggen. We moeten gewoon echt kijken naar de kilo's. Ik zou hem normaal gesproken er wel bij gehaald hebben hoor. Maar ja, je moet gewoon echt gewoon creatief zijn om die kilo's gewoon veilig te houden. Dan heb je de Daredevil. 31 shots, 16 euro. Ja, ook op zich wel een mooie cake. Kom je hier een beetje bij het kindervuurwerk. Nou, dat laten we natuurlijk liggen. Dan moet je niet voor naar Duitsland gaan. Dan heb je hier nog het Kracher Inferno pakket. Dat is het knalpakket in Duitsland. Best wel een leuk pakketje voor 4 euro. Maar ik wil jullie ook weer bij dit pakket waarschuwen jongens. Er zitten ook strijkers in. Maar ook ja, gewoon knalvuurwerk wat niet in Nederland mag. Dus dit pakket kan ervoor zorgen dat heel je achterbak ingeleverd wordt. Vernietigd en dat je gewoon een zware boete krijgt. Geldt ook voor deze Thunder Kings. De Flashbang. 10 stuks voor 3,80. Niet duur. Maar ook een risico als je deze haalt. Die fonteinen van Weco zijn ook
op zich wel leuk, maar ik ben niet zo'n fan van zulke fonteinen. Hier heb je nog de 4 Twister. Ik weet niet precies wat dat doet, maar 4 stuks voor 6 euro zou wel een soort van toller zijn. Dan heb je hier weer een soort van familiepakket. Bolbette heet die. 60-delig voor 38 euro. Nou, ik blijf het zeggen jongens, kijk altijd uit in die grote pakketten, ook al zitten er alleen fonteinen in. Want je bent niet de eerste die er ineens achter komt thuis dat er ook nog ineens een pakje strijkers in zitten bijvoorbeeld. Dan kom je nu bij het volgende wat best wel aantrekkelijk is en dat is de Alligator. Dat is gewoon de topper qua prijs en verhouding bij de Lidl in Duitsland. Alleen wat opvalt is dus dat als je heel goed kijkt, en ik zoom hem even in voor jullie als dat lukt. Als je heel goed kijkt zie je hier zo 1 mine staan, 2, 3, 4. Dus dat houdt in dat 4 keer 4 is 16. Maar er staat dus dat het een 15 shot is. Dus op zich best wel raar. Dat je dus hier er nu 4 ziet en daar ook 4. Dat dus 16 worden. Terwijl er hier 15 staat. Daarnaast is die ook een euro omhoog gegaan. Helaas, vorig jaar was die 3,99. Dit jaar 5. Oftewel, hij is dit jaar even duur als de Artis. De Poison. Ik blijf Artis zeggen, maar het is natuurlijk eigenlijk de Poison. Want de Artis is dit jaar of sinds vorig jaar 12 shots. Daarnaast zien we ook de luchtspektakel. Dit zijn fonteinen, 9-delig voor 6 euro. En als het goed is zijn we dan op de laatste pagina. Dus dit is een soort van het assortiment wat de Lidl gaat verkopen. Er zijn ook nog andere artikelen die dus hier niet op staan. Nieuwe artikelen, alleen die kan je dus zien in de Lidl Plus app van Duitsland. Het ander leuk nieuwtje is namelijk dat bij verschillende Duitse YouTubers en ook de winkels zelf is er verteld dus dat de Bloody Mary, waar we elk jaar voor strijden bij de Kaufland, dit jaar dus ook verkocht gaat worden bij de Lidl. Bij de Lidl Plus app, maar bij de Lidl Plus app zie je die helaas nog. En de Bloody Mary gaat hier bij de Lidl dus geen Bloody Mary heet, Bloody Brilliant. Alleen die kunnen we dus nog nergens terugvinden, checken of wat dan ook. Alleen die gaat wel komen, dus... Waarschijnlijk hoeven we dus niet naar de Kaufland voor de Bloody Mary, want die verkopen ze dus dit jaar ook bij de Lidl. Ik ben heel erg benieuwd of dat effect ook echt hetzelfde zal zijn. Wij gaan zeker ook nog naar de Kaufland hoor, want daar heb je ook andere leuke artikelen. Maar het is wel bijzonder dat ze dus dit jaar ook dus de Bloody Mary gaan verkopen bij de Lidl. Thanks in ieder geval voor het kijken jongens. Vergeet niet te liken, vergeet niet te abonneren. En zet het allemaal in je agenda jongens. Aanstaande zaterdag om 4 uur, pyroteamdelft.nl, gaat deze beperkt in de verkoop. Later.